Ja. Hoi, jongens en famkes. Ja. Hier ben ik al. Maar ja, leuke filmpjes voor je. Want... ja. Het is nou... Tomketiet. Ja. We gaan straks met Cornelia naar de fietswinkel. Misschien krijg ik wel een nieuwe fiets. Ik ben zo benijd. Ja. Tonke mandje altijd blier. Tonke meiding krulint heer. Meiding hoentje sabretaal. Harkje gauw naar dit verhaal. De fietskarren. Cornelia, Ronke en Tomke binnen bij de fietswinkel. Krijg ik een nieuwe fiets, Cornelia? Nee, hè? Toch hast om eens wel een fietsje. Ik weet het al. Cornelia wil een nieuwe fiets. Mis, Ronke. Ik hoor ik je naar je fiets. Ik heb mijn fiets om eens nog. Tomke en Ronke begrepen er niet van. Waarom stiet Cornelia dan bij de fietsenwinkel? Wat ben je nieuwsgierig, Cees. Zo, dat wil ik keepje. Cornelia wies naar een giel karke. Onder het karken zit een stange. En oer het karken zit een groen dakje. Wat een mooi karken. Waar is dat voor, Cornelia? Dit karken kan achter de fiets, Tomke. Achter mijn fiets. Ja, en dan kan ik erin zitten. Zo maar, er zit ik een bankje in. Ik wil er ook in zitten. Cornelia keepert het giele fietskarken Verkocht. en de fietsmaker zet het vast om Cornelia haar fiets. Instappen. Het is mooi waar. We kunnen het strand. Maar eerst maar wij de zwemkleren opheljen. Tomke en Ronke zitten in het karken en Cornelia fietst op hoezongen. Dus doet ze gouden zwemkleren en een paar handdoeken in de zwemtas. En wat appels, koekjes en pakjes drinken. Ik neem in Ammerke en Skepcake mee, Cornelia. Dat is goed. Dan toch alles maar in het karken. Ineen komt Janne Joe de kamer in. Wat stiet daar een mooi karken. Van waar is dat? Dat is van Cornelia. We gaan naar het strand. Romke en ik maar in het karken zitten. En Cornelia fietst. Moest ik maar naar het strand? Mij dat wel, Cornelia? Ja, voor mij wel. Maar dan mag het wel even thuis vragen, Janne. Ja. Even later is Janne Joe weer om. Ze klimmen gauw in het karken. Nou, Romke moet bij Tomke op schoot. Stil zitten, Romke. Zo, Net. Romke. alles klaar. Dan kunnen we naar het strand. Is het 4, Cornelia? Ik zit je wel wat nou. Nee, Ronke, het is net zo 4. Een paar kilometer maar. Cornelia trapet en trapet. En Tomke en Janne Joe jongen veske in het karken. Niet helemaal. En dan ben ze bij het strand. Cornelia zet de fiets en het karkendel. Ronke, Tomke en Janne Joe rennen naar het water. We bouwen een grut kasteel van zon. Ik graaf een heel kipkat. Cornelia shot naar Tomke en naar Janne Joe. De ben maar je net te 4 het water ingaan. In de vjette komt een grote grieze wolk aan. Cornelia had niet in de gaten. Ineen giet het van spot, spot op een snuit van Romke. En op een bleertebuik van Tomke. En Janne Joe. Hé, het rijnt. Oh, daar komt de grauwe bui aan. Mijn zinnenklep werd alweer. Wat maken we nou dan? Cornelia zit om haar heen. Alle meisken draven van het strand af en zet een paraplu op. Maar Cornelia had geen paraplu. Ineen krijgt ze een idee. Kom op, jongens. De handdoeken en de kleren in de tas en gauw naar uw fietskarken. Oh ja. Ja, in het fietskarken zitten we droeg. Ik eerst. Oh, je kan niet in het fietskarken kroepen. Je zit ik al. Donker. Nee, snoppen. Iets aan de kant. Ja, joh. Auw. Het begint hudder te rijden.
Met al je tegelijk, jongens. Eerst Jan en Joe, dan Tomke en dan Romke. En Dood en Cornelia? Ook is er net weer bij. Kark is de lied. Dat vind ik net leuk. Maar wordt Cornelia heel nog wiet? Een beetje in elkaar schouwen. Alleen in mijn hollemat in het karken. Ik had een hekel aan het bier te hollen. En mijn zinneklep, maar ik net weer het worden. Cornelia schoot de holle met de zinnenklep onder het dak van het fietskarken. Tik, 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 tot de Rijn op haar reg. Tik, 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 giet het op haar stut en poortjes. Maar dat vindt Cornelia net slim. Haar holle en klep bluwen droeg. En dan houdt het op van Rijn. De zinnen komt weer tevoorschijn. Zo, ik stap weer op een fiets. Zit hij hem goed? Ben je hem er klaar voor? Ja. Mooi, dan geef ik nou op hoes aan. Houd je hem vast, want ik fiets nog heel hut. Dan ben mijn poortjes, mijn reg en mijn stut samen weer droog. Romke, Cornelia en Tomke zullen sliepen. Het verhaaltje is nou uit. Voordat ze op haar bedje kroepen, jouwen ze daar nog gauw een tuut. Ja. De Mich. Een Michje op de ballen, dat wil ik daar net ha. Vut Mich, geen gouden doorriet en vleerij moet het ha. Ja. Als Pier en Marieke op hun mooiste plakje bij de palen onder het bordje binnen, komt er een man van de gemeente. Ja, wat zou die nou weer willen? Oh, auw. Oh. Pier en Marieke's zoon. Een jongen en een pamke heel gewoon. Wat je thuis op boeten door. Binnen krijgt een week als een oor. Maar toch had ze me klaar. Ja, heel speciaal. Fratsen, elke rij, kom maar mooi. Fratsen, elke rij, kom maar mooi. Een tjokwok. Een van de mooiste plakjes om te watchen is de Polen. De Polen is maar een lidshoekje groen, maar het stiet er vol met wilde planten, oude, scheefgroeide bjemmen en er luidt rommel. Takken, hout, stien, van alles. De Polen is van genien. De bijkinderen heerlijk in watje. Hutten bouwen, bijkroeperke, bjemke klimmen, alles mooi. Als Pier en Marieke op een dag aan het bjemke klimmen binnen op een Polen, komt er een man van de gemeente onstappen met een pinnen en een notitieboekje in de hoorn. Hé, Pier. Wat zou die maaien matten? Hij stiet naar de bjem te koekeloeren. Misschien willen ze zo wel omzeggen. Oh nee, hè? Zal ik hem eens vragen? Ja, was dat wel? Jawel, Jer. Meneer. Hè? Meneer, wat doe je hier? Ah, jongens. Ik zag even hoe volle bjem er staan. Waarom moet jou dat weten? Die bjem moet dra. Ik zag even hoe volle werk dat is. Hoezo? Waarom moet de bjem dra? Alles komt er hier. En de jorentroep rom je weg op. Troep? Hier komt het parkeerterrein. En de Polen dan? Hebben we dan geen Polen meer? Nee, dan is het uit met de Polen. We zullen het even goed aanpakken. Een mooi stukje asfalt erin, een kreeze hagen eromheen. Nou, je zullen nog opzien hoe mooi dat het je wordt. Maar wij hoeven heel nog geen parkeerterrein. Nee, je net misschien. Maar de grote meesten wel. Stom! En of dit nou beschermde natuur is? Ik bedoel, al deze planten en zo? Nou, volle bijzonder zocht je roos net. Al de sneeuw, maar ook net als. Maar je zit er vol bijzondere besten. Zo. En wat mij dat dan wel wezen? De tjokwok. Huh? Ja, hier in de beem zit een tjokwok. Die zit er te breeden, dus dan maai je die bjem net om, zeg je.
Hè? En waar zit die dan? Die tjokwok? Zo daar. Je kunt hier bij het nesel zien. Hij zit erop, kan het zelf zien. Volgens mij is het gewoon een roekenest. Nee, ik weet het zeker. Er zit een tjokwok en die is beschermen. Een tjokwok, zei ze. Ja, raar, dat had ik nog nooit verjet. Maar ik zie het nijs, Jen. Ik neem van de midje even een kieker mee en dan klinkt dat nest wat beter besjen. Hoi. Hoe kwam ze er nou bij dat er een tjokwok in dat nest zit? Ja, dat betocht ik maar. Ik dacht, dan kunnen ze die BM net omzeggen. Maar er zit allemaal net in dat nest. Nou net. Maar Aaswol, kom mee. Wenen. Naar een paken. Hè? Marieke haar paken had 2 tropische vogels. Opstoppen. Ze steen bij hem op de kast. Pier had ze al vaak bezien. Het ben heel aparte vogels. Paken had ze mooi nam van een van zijn reizen als zeeman. Als Pier hem verteld werden de vogels van nodig had, dan mooiden ze dadelijk wel meenemen. Ja, weet je, jongen. Paken vindt het een mooie grap. En als het erbij een helpen kind, nou, dan doet hij dat graag. Kan Paken zelfs echt net even bij de polen komen? Gewoon als toevallige voorbijganger. Ja, dat kook wel even dwaan. Dit is er wel waar voor om een eindje te kuieren. Waarom op bepalen klimmen Pier en Marieke beide met een tjokwok de beem in naar een roekennest. Ze zetten de vogel er zo in dat het kopje van beneden al krek te zien is. Ze hoeven net zo lang te wachten. Dan komt een man van de gemeente er al weer onrieden in zijn busken. Zo, Hij had nou een ledder bij hem en een kieker. Jim, ben je hier nog? Ja, het is dus leefste boatersplakje. Wie ben je hier altijd? Ja, ik begreep echt wel dat je met Gerrit liefst zou wat houden willen. Maar ja, ik verlet van parkeerplakken. Dat is nou een keer zo. Dus het spijt mij voor je, maar dan kiet je morgen alweer bij. Tenminste. Tenminste? Tenminste wat? Nou, tenminste, als je geen beschermde planten of beesten zitten, dan wordt het een ander verhaal. In wat voor nest hier zou ik er weer wat zoen, jongen? Dat daar. Daar zit een tjokwok te breeden. En op dat nest, daar ik. Daar ik al. Nou, dus even zien of ik met mijn kikker wat gewaar word in. Ja, kijk, een ledder meenemen. Ja, die is vast te kwart, zeg ik nou wel. Oh, jouw kind zien kop wel zien. Ja, Hij had een gele snaffel. en een reet kufke en een zwarte hals. Nou, verhip. Je kon er wel gelijk ha. Nou, zoek het ek. Er zit wat aparts op dat nest. En daar ik. Linde. Op dat orennest zit ik zo'n rede kuif. En dat is een tjok. En dat is een tjokwok, zo niet in? Ja, een wiefke. Goeie. Is je wat te zien, meisken? Daar. Ja. Op die nesten daar zit een vogel te breeden. Ik vreeg je me wat dat is. Oh, maak het even zien. Oh, dat is een tjokwok. Ja, die sjost net zo vaak meer. Nou, ik zou zeggen, mooi zitten litten. Het is een beschermde vogel. Ja, maar hoe moet dat dan met het parkeerterrein? Ja, daar had zijn vogel neerdoen vanzelfs. Een tjokwok die houdt van wat roegte, van brandnettels, oud hout en troep. Hij libbert van krobben en oorinsecten en slakken en zo. Oh, die vindt die wel. Maar als het aanstal hier asfalt is, dan is de tjokwok gevlogen. Letterlijk en figuurlijk. Ja, en als de gemeente... Oh, nee. Daar wil de gemeente net de schuld van haar. Nee, dat kan het heel. Nee, ik moet me vaststellen om deze bosjeboel hier eens maar steen te laten. Oh, en boven dat. Nou hebben we in uw gemeente een breedplak van zeldzame vogels. Ha, ja, dat is ik net verkeerd. Ik zal voort naar het gemeentehuis. Bedankt, jongens. Hoi, Paken kwam krijgt op het tiert. Geweldig, Paken. Ja, het zou dacht ik eeuwig zonde wezen als dit mooie plakje je verdwijnen zou.
Maar hoe zit het? Ben de tjokwokjes al uitbreid? Wij brengen ze aans netjes weer thuis. Eerst even zwaaikroepeke. Toch baken mij? Ja, wist. Maar al een beetje kalm hoor, en voorzichtig, hè, want je weet het. Ik ben een zeldzame vogel. Hoi! Ja. De stipt. Net voor de stipje zitten, ik jij wel wat men zei, maar als ze op binnen, veeg ik naar een schuitje volle nooit. Ja. Net de volle chips gezeten, ik jij wel wat men zei. Net de volle chips gezeten, ik jij wel wat men zei. Maar de zo binnen vreeg ik, maar de zo binnen vreeg ik. Nog een schaaltje vol onthoud. Chips, lekker. Chips, lekker. Chips, lekker. Chips, net de volle chips gezeten. Ik heb wel wat men zei. Net de volle chips gezeten. Ik heb wel wat men zei. Maar er zo binnen vreeg ik. Maar er zo binnen vreeg ik. Nog een schaaltje vol onthoud. Chips, nog een schaaltje vol onthoud. Chips, nog een schaaltje vol onthoud. Chips, lekker. Chips. Oeh, denk erom. Ja. Nou, dit wie het alweer. Omhoorn. Hoi. Auw. Nou, hè.